Omdat je als je op YouTube zuurdesem maken intikt alleen maar allerlei vage make-up tips krijgt, ga ik het zelf doen. Ik ga vandaag voor jullie maken een San Francisco-style zuurdesembrood. En daar heb je natuurlijk in eerste instantie voor nodig zuurdesem. En dit is het spul wat een heleboel mensen ervan weerhoudt om zelf een zuurdesembrood te gaan maken, want het is niet in de winkel te kopen. Maar het is echt heel erg gemakkelijk zelf te maken met wat tijd. Het kost in 3-4 dagen om het helemaal van begin tot eind te maken. En wat geduld, kom je een heel eind. Ik laat het je zien. Je neemt een bakje, in dit geval een maatbeker, van plastic, aardewerk of glas, maar niet van ijzer, want dat schijnt toch een beetje het proces in de weg te zitten. En je hebt 2 eetlepels volkoren tarwemeel. Ik gebruik volkoren, het kan ook gewoon met gewone tarwebloem, maar volkoren meel is toch een beetje iets actiever. 2 eetlepels en een gelijke hoeveelheid water erbij. 2 eetlepels. Dat roer je tot een papje. Dik papje wordt dit. Je dekt het af tegen het ongedierte en klaar is Kees. Nou ja, dat is natuurlijk niet helemaal waar. Dit is op dag 1. Na 24 uur moet je het papje een beetje roeren en een beetje voeren. Je doet eigenlijk op dag 2 precies hetzelfde als op dag 1. Je voegt 2 eetlepels volkorenmeel toe en 2 eetlepels water. Hetzelfde gaat voor dag 3 en dag 4. Tegen die tijd, tegen dag 4, moet je al kunnen zien dat het begint te groeien, te bubbelen, te ruiken. Je krijgt een beetje een bierachtige, zure, licht zure lucht. Als je dat allemaal ziet en dat allemaal ruikt, dan is je zuurdesem klaar om te gebruiken. Dan kunnen we gaan beginnen aan die San Francisco-style zuurdesem. Daarvoor hebben we nodig in eerste instantie iets van 30 gram ongeveer van je zuurdesem, 100 gram tarwebloem, 24 gram volkorenbloem en ik heb hier ook nog een beetje 12 gram roggemeel, dat is lekker voor de smaak. 170 gram lauw warm water en that's it. De volgende stap is het maken van het voordeeg, zullen we het noemen. Het is niet het uiteindelijke deeg, maar het voordeeg, wat we eerst gaan laten rusten en later zullen gaan combineren met ons ovendeeg, zal ik het maar even noemen. Ik pak het water, dat gaat erin. Ik doe altijd eerst de zuurdesem erbij, om die een beetje lekker door het water te kunnen vermengen, losjes, niet al te veel doorroeren. Gewoon dat het lekker losse draden vormt. Dan doe je de 3 verschillende bloemsoorten erbij. En mengen maar. San Francisco, open your golden gate, you'll let nobody wait outside your door. San Francisco, here comes your wandering one saying I want to know more. En dit laten we zo rusten op kamertemperatuur voor een, ja, hoe lang is het ook alweer? San Francisco, here comes your wandering one, never to roam again, never to roam again. En na 14 tot 16 uur ziet dat beslag zo uit. En kunnen we ermee gaan werken. En het volgende wat we gaan doen is het klaarmaken van het ovendeeg. En dat vind ik een van de leukste dingen om te doen bij het broodbakken. En voor dat ovendeeg heb je nodig 680 gram tarwebloem, 45 gram volkoren tarwemeel en 45 gram roggemeel, 425 gram handwarm water, 17 gram zout en je voordeeg, en dat zal ongeveer 300 gram wegen. Eerst doe je het water er weer bij, net als bij het maken van het voordeegje, om het een beetje los te krijgen. Gewoon licht roeren, niet al te paniekerig, idioot. En dan doe je weer de verschillende meelsoorten erbij.
Het enige wat je er nu niet bij doet is het zout. Dat laat je gewoon lekker staan voor over een minuutje of 30, 45. San Francisco, open your golden gate. You'll let nobody wait outside your door. San Francisco, here comes your wandering one saying, I want to know more. But the places only make me love you best. Say that you're the one in all the golden west. San Francisco, here comes your wandering one, never to roam again, never to roam again. San Francisco. En na dat uur komt het zout erbij. En hier heb je de kneedhaker echt wel even bij nodig. San Francisco, open your golden gate. You'll let nobody wait outside your door. San Francisco, here comes your wandering one. En als je dat zo'n beetje 3-4 minuten gedaan hebt, dan heb je iets wat hierop lijkt. En dan laat je het lekker rusten. En 1 keer per 45 minuten komen we terug om het een kleine bewerking te geven. Je legt er gewoon een theedoekje overheen en je laat het 45 minuten rusten. Na die 45 minuten ga je het deeg in de beslagkom vouwen. Trekken en vouwen. Dat doe je het beste met een beetje natte vingers en natte handen. Want het werkt gewoon gemakkelijker. Je gaat met je hand een beetje onder het deeg. Je trekt het een beetje. En je vouwt het. En je draait de beslagkom een kwartslag. Dat doe je een keer of 20. Een beetje trekken en vouwen. En een kwartslag draaien. Trekken en vouwen. Het deeg wordt daar een stuk sterker en steviger en soepeler van, zul je meteen merken. Trekken en vouwen. Hoppakee. Theedoeken erop en 45 minuten laten rusten. Goed. Als je het weer een keer of 20 gedaan hebt, dan kun je deze deegbal even in een andere ander blik doen, ander bakje. En dat bakje ga ik eerst even een beetje inolieën, heel licht, heel klein beetje olie erin, zodat het deeg die laatste 45 minuten die het nu nog moet rijzen, alle ruimte heeft om lekker goed te worden. Dat is hem. We zijn er bijna. Heb geduld. 45 minuten. Dan kunnen we verder.